Hey mensen, welkom bij een nieuwe aflevering van Euro Truck Simulator 2 Multiplayer. We gaan vandaag weer een lekker ritje proberen te vinden. Dus we gaan maar eens even kijken wat er voor ons aanwezig is. Ik weet alleen even niet waar we de laatste keer zijn geëindigd. Dus we moeten maar even kijken. Hopelijk is het een beetje een grote stad, vast wel. De meeste grote steden, daar krijg je altijd de luxe vracht naartoe. Ervaar ik zelf. Maar we zullen zien. In Hannover. Oké, hier is een stad waar niet zoveel is. Eens even kijken. Een leuk vrachtje zou natuurlijk wel fijn zijn. We hebben als het goed is onze eigen trailers eraan hangen. Ja, die zijn we nog steeds. Mooi. De lampjes even goed. Yes. Kijk, alle trailerwielen omhoog. Ja, dat is ook niet nodig. Nog even als we dadelijk geladen. Als we een zware vracht hebben. We gaan eens even kijken. Wat is er aanwezig? Arbeidsmarkt. Extreme ladingen. Of externe ladingsmarkt. Dat zullen we doen. Gaan we eens even een flinke lange pakken. Want ik wil eigenlijk eens een keertje richting Finland. Want dan kan je langere vrachtwagens gebruiken. Lijkt me eigenlijk wel echt gaaf. Om daar ook gebruik van te maken. Bulgarije, Roemenië is een uitbreiding. Heb ik nog niet. Lijkt het jou leuk dat ik die er ook bij pak, zodat we daar ook ritten kunnen doen? Dan laat vooral een duimpje omhoog achter. Dan weet ik in ieder geval dat er interesse er is om daar ook eens een lekker kijkje te gaan nemen. Hier zitten nieuwe steden waar ik nog niet ben geweest. Ja, ben ik wel geweest. Want het zijn plekken waar ik al een garage heb of zo. Geen idee waarom die bolletjes groter zijn. Maar goed, vracht. Wat hebben wij daarin zitten? Zullen we een leuke lange vracht pakken? Of pakken we een korte? Of pakken we gewoon eentje die inderdaad richting Finland gaat. Zodat we wel een beetje in de buurt komen van waar we willen eindigen. Dan zou dit wel een goede zijn. Geitenkaas. Van Osnabrück naar Kopenhagen. Dan moeten we wel eerst naar Osnabrück rijden. Ja, waarom niet? Let's go. Nou, hier in onze vrachtwagen wordt het tijd dat wij hier het terrein gaan verlaten. Kijk, niks van links, niks van rechts, dus let's go. Stoplichtje. Wacht dit tot het groen wordt. Even kijken, 2 minuten 38 rijden. Volgens het spel is het zondag en dan bijna 4 uur s'nachts. Wow. Een beetje leuk tijd om te beginnen met rijden. Deze chauffeurs moeten echt beginnen ook zo rond 4 uur. Althans, de chauffeurs die wij vaker hebben. Waar ik werk. 70 kunnen we niet. Dortmund. Afslag. Geluidje, niet te hard door de bocht, want we vliegen er nog uit. Maar 60 hier eigenlijk. Weet het wel weer. Mag je, maar ja, helaas krijgen we dat even nooit gehaald. Dat is een limiet van maar 90 op deze server.
speelt best veel veranderd. Er waren normaal meerdere servers waar je eigenlijk geen limiet had van hoe hard je mocht rijden. Dus dan kon je eigenlijk altijd zo hard rijden als dat je wou, bij de meeste servers dan. Hetgeen wat je dan natuurlijk kreeg is dat er heel veel mensen echt wel gigantisch hard gingen rijden. En hier en daar behoorlijk wat ongelukken gebeurden, omdat mensen gewoon zoiets hadden van ja, oké, vol gas erop. Dus aan de ene kant ben ik blij dat het dat niet meer is, maar aan de andere kant, als je een lange vracht gaat doen, wat ik overigens ook nog wel een keer wil doen, dan zit je gewoon in real time echt gewoon een uur achter je computer, een uur, anderhalf uur. Zulke lange vrachten heb je er gewoon tussen zitten. Want je komt natuurlijk ook aan tanken. Mocht je er niet uithouden om zo'n lange rit te rijden, dan neem je nog even pauze tussendoor. En zo kan een ritje van de langste rit die je kan hebben in Eurotruck al bijna een uur, anderhalf uur duren. Niet alleen maar omdat die snelheidsbeperking erin zit. Maar dat maakt het natuurlijk wel een stuk realistischer. En daarvoor is het ook een simulator. Al moet ik zeggen, ik zou er persoonlijk zelf nog dingen aan veranderen. Zoals het daadwerkelijke echte simulator gebeuren. En dan heb ik het over, in Nederland rijden de chauffeurs, als het goed is, maar 80. Sneller in ieder geval. Ik heb nog 1 uur en 11 minuten. Sneller gas en dan gaan we binnendoor verder. Nee, niks aan. Ook niet. Dus ik heb de bocht even wat ruimer nemen, zodat we meer plek hebben. Wat een wat fijner bochtje nemen met zo'n lange combinatie van 2 trailers. En die 60. Laten we zo gaan houden, anders hebben we daar een boete. Achter ons. Gezellig. Als je niet alleen rijden is altijd gezellig. Op de navigatie kunnen we in ieder geval de ophaallocatie al zien van de vracht. Valt het nou net buiten de stad? Nee, het valt toch in de stad. Osnabrück zelf. Tegen achter ons te rijden. Naar links. En hij ook. Dus hij blijft lekker achter ons hangen. Het zou grappig zijn als hij dezelfde vlag heeft. Hier nog maar 50, dus niet te hard. Nou, dan van de rotonde.
kartonnen zijn gelukkig groot. Dus een combinatietrailer is gelukkig wel te doen. Nee, het werd net rood helaas. Maar even pech hebben dan. Even kijken, dan zitten we daar, net zoals de vorige keer. Kijken dat we hem al zo ver mogelijk direct recht tegenover zetten. Zodat er niet al te veel over te corrigeren. Ja, gaat goed. Pakt hij hem ook in één keer. Yes. Motortje uit, handrem erop. Volgende keer andersom. Dat is makkelijker. En eruit. En we hebben de verdacht. We kunnen weer door. Dus motortje starten weer. Handremmetje eraf. Hoeveel hebben we geladen? 10 ton. Nou, doe de trailer assen. Trekken de as maar naar beneden. Maak het sturen toch ook iets makkelijker. Dan gaan we het terrein verlaten weer. Onderweg naar Kopenhagen. Een ritje van 10 uur en 16 minuten. Dus ik ben benieuwd. Dan hebben we een uitroeptekentje. Waarom? Gaat ook goed. Komt goed. Ja. Wat is te doen? Let's go. En dan gaat het een beetje zo beginnen. De stad uit. En is daar plankgas door. Maximaal 60 hier, cruise control wil 63. Word je niet meer geflitst, lang leven de correctie. 100 km/h. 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 100 km
fijn. Dus je zit toch weer 3 kilometer per uur. Wat je extra hebt. De snelweg. Belangrijk materiaal. Hoppa, prachtig. Let's go. Alsof het al een beetje licht wordt, maar de hemel wordt gewoon heel helder. Als je ook rechts onderin kijkt, bij het navigatiesysteem zie je hoe laat het is in game tijd. Het is nu bijna 3 uur 's nachts.
Moeten we sneller maken terwijl hij weer de berg op gaat. Weer snelheid, cruise control aan en weer van het gaspedaaltje afblijven. Lekker gassen met die aan. Okay. Met een lamp er zoiets hebben uitgevonden als cruise control. Dus nee, ja, dat je voet op het pedaal moest hebben. Nee, dankjewel. Voor mij niet gezien. Keer dat ik auto rijd, dan het liefst op rechte stukken en waar ik weet waar ik continu dezelfde snelheid moet blijven. Cruise control. Dat is helemaal lekker. Nu je in plaats van 130 overal of 120 nu 100 moet rijden. Dan is het alleen maar fijner dat je nu ook gewoon cruise control hebt en 100 moet rijden. Eentje inhalen. Allemaal gekleurde wielen. Slingert wel even heel erg handig naar rechts toe. De baan op. Dus langzaam maar voorzichtig zijn er geen ongelukken gebeuren, vind ik het best. En we hebben ons verreden, zie ik nu Bas. We hadden hier naar rechts moeten. Op de rechterbaan moeten blijven. Oeps. Maar het komt zo goed. We redden het wel. Of het is de navigatiefout geweest, dat ik alsnog hier op die rechterbaan was uitgekomen. Kan ook nog. Zo te zien aan de grijze wegen ben ik er nog niet geweest. De hele stukken geven aan dat je die weg al eens een keer eerder hebt gereden. Dus dat je het eigenlijk al ontdekt hebt, zeg maar. Waar je allemaal vindt is dat hij nu pakt alleen maar de rechterkant en dan pakt hij de linkerkant ook nog meer. Nou, iets niet. Heel raar. Gele wagen. Knipper ligt naar rechts en gaat naar links. Dat is een goeie. Omgekeerde wereld. Nog 6 uur en 3 kwartier. Nou, kachelen wel lekker door. Dan zeg jij de kaas. Kopenhagen. Het bedrijf waar we moeten zijn is Noordfood. We hebben 14 uur en 14 minuten ervoor gekregen. En dan liggen we bijna 19.000 op. Wow, lekker toch. Dat tikt toch wel weer heerlijk aan dadelijk. Cruise-controletje eraf. Motorrem. Niet zo heftig. Goed. Dan moet hij hier maar naar rechts. Rosstok aanhouden. We kunnen hier het gas er weer opengooien, want die gaat ook weer de
snel weer op. Hup, cruisecontroletje 84. Komt niemand aan. En we hebben het knooppunt benaderd, gebruikt. En we zijn naar de volgende snelweg. Weer lekker doorkachelen met 180 km per uur. Nog 6 uur en 12 minuten. Maar wat een uitzicht. Beetje bewolkt. Grotendeels helder. Eigenlijk als je mij vraagt, best veel licht voor vannacht. Ondanks de hele lantaarnpalen zijn. Eigenlijk verder geen omgevingslicht. Hey, de haven. Moeten wij daar naartoe? Moeten wij niet naartoe. Maar het zou gewoon wel korter zijn. We gaan het checken, want als het korter kan natuurlijk is het altijd fijn. Dus we gaan hier langs de weg staan. No. Dat is niet de slimste manoeuvre die we konden gebruiken. Eens even kijken. Als we hier de haven pakken. En we moeten naar Kopenhagen. Travemünde. Travemünde ga je naar... Ah ja, dan ga je daarheen. Dus dat heeft inderdaad weinig zin. Dan zullen we dus wel moeten doorrijden naar Rostock. En van Rostock hier de haven pakken daarheen. Maar dat is natuurlijk ook een beetje de vraag. Gaan we van Rostock gewoon naar Trelleborg? Of gewoon naar Ketzach? Nou, we houden gewoon de route wel aan. Ik vind het goed. Komt wel goed, komt wel goed. Andere vrachtwagen. Yes. Let's go. Dit is wel heftig, bijna 4 uur s'nachts en het wordt nou wel hartstikke licht erachter. Hoe de hel kan dat dan? Klopt er qua tijd iets niet? Wat is er aan de hand? Kijk, moeten we nog tanken? Nee. We hebben nog 3 kwart tank over. Lekker doorknallen. Let's go. Even harder rijden. Over 90 laten we er gebruik van maken. Scheelt toch de tijd. Boetes is maar gewoon even opletten. Flitspalen. Dan komt het wel helemaal goed. Yeah. Rostock West zijn? Nee, dat doen we niet. We gaan door Rostock heen en dan naar Rostock Noord. Waar de stad West is. Kijk, Zuidwest, Noord. Ja, dan gaan we nog Noord en dadelijk ook West. Oké. En we gaan nog niet naar huis. Nog lang niet, nog lang niet. Het ritje is niet klaar, maar ik voel me wel al gaar.
slag in zicht. Ja. Iedere keer de verkeerde knop in. Hier hebben toch wel meer mensen. Eens kijken. Ze gaan allemaal richting de haven of Rostock. Laten we op een haven. We kunnen een beetje zien hoe druk het is. Driehoek. Nee, oké, let's go. Andere baan. Hoppakee. Ik ken die cruise control wel aan. Lange rechte weg. Altijd fijn. Zo'n heerlijk vooruitzicht aan oneindig gestrekte snelweg. Nee, niks voor mij. Zo'n lang gestrekt stuk. Zou er moe van worden. De haven in zicht. Eindelijk. Klinkt wel heel saai. Niet naar rechts. Afslagje er al. Speedway gelimiteerd. Ja. Moet je ook niet willen hier. Vol door de bocht vliegen. Gebruik maken van de helling. Omdat je af te remmen. Oké. 50. Maar dat rijden wij nog lang niet. Dus dat komt goed. Jetzach. Volgende havenplaats Jetzach. Kijken, die haven is ook al lang niet meer gehad. Even kijken hoe we dat proberen te dadelijk. Ik zie het koentje daar al staan. Ah, dat is deze. Dan gaan we hier naar links. Parkeerplekje op. Er is verder niemand, dus let's go. Het is nu gewoon rustig en anders ga ik meestal op een andere manier daarop. Oké, ik kan naar Trelleborg, maar dan moeten we niet zijn. We kunnen hierheen en dan naar Kopenhagen. Terwijl Trelleborg er toch dichterbij uitziet. We pakken toch Trelleborg. En dan zijn we toch op Trelleborg.
dan gaan we weer verder. Handremmetje eraf. Navigatieetje er weer mee. Let's go. Wow, wat doet hij dan? Zo. Chillen man. Relaxed. Rechts, kleine rotondes. Moet je opletten. Goed, nog maar de zat. Het leuke trouwens van het Finse gedeelte is, ja, dus inderdaad die lange trailers. Wat ik eigenlijk al gezien heb bij onze eerste aflevering, is dat je daar eigenlijk ook geen trailers nu hebt met 3 aanhangers. Maar ik vraag me af of dat van Finland is of van een ander gedeelte wat ik nog niet heb. Dus eigenlijk wil ik dat ook een beetje uit zien te vinden. 3 trailers rijden, dat is ook gaaf. Ik dacht eerst dat er 2 al best gaaf was, maar dat is gewoon een mega combinatie om mee te rijden, maar 3. Wow. Gaan we eens even kijken. Rechts toch. Duidelijke navigatie. Hier ook weer naar rechts. En dan gaan we de volgende snelweg weer op. Rustig. Oké. En we zijn er weer. Gassen met die handen. Let's go. En we naderen een tolpoortje. Jee. De rechter toch? Wel. Maar de rechts, zo was het. Deze is goed dus. Kunnen we gewoon doortuffen. Automatisch van de bank afgehouden. Yes. 172 euro. Oh mijn god. Alsof het al die duur genoeg is. Wat een mooie motor. Oké, dus van Malmö naar Kopenhagen, die trellenboog. Heerlijk. Waar er tussenin. Ik weet niet precies bij welke dat wordt. Goedenavond. We zijn er bijna. Ik heb weer een mooi vrachtje compleet. Zo, we doen een scherp bochtje volgens de navigatie. Een beetje krap als ik het zo zie. Rijden we wel. Oké, vliegtuig daar. Hier ligt een haven in de buurt blijkbaar. Niks aan. Let's go. Wat ze met die Scania.
stad in. Links. Knipperlichtje aan. Groen. Afheen. Tot even. Niks aan. Let's go. Nou, dan gaan we net langs Kopenhagen af. Oké, met het centrum niet in. Dat is een buitenwijkachtig stukje. Hier links. En dan zien we op het mapje het stukje als daar waar we moeten zijn. En dat was... More food. Hier staat een flitspaal, rustig. Hier rechts. Even oppassen met de flitspalen. We hebben alleen input aan onze broek. We hoeven geen lijst aan boetes te hebben. Even kijken, moeten we hier naar links? Staat hier al? Kijken. Yes, dat is hier. Het is hier een bedrijf waar ik nog niet ben geweest. Ook hier is het weer grijs. Dan mogen we kiezen, gaan we het gewoon overslaan? Of gaan we zelf parkeren? Zelf parkeren natuurlijk. Let's go. Even lang zetten. Rustig aan. We staan rechts zat. Nog dat hij aantikt. Yes. Handrem erop. Motortje uit. En enteren om de vracht af te leveren. En dan hebben we toch weer een mooi afstandje afgelegd. 700 kilometer. Benodigde tijd 41 minuten. En dat is een realistische tijd. Dus in real life bedoel ik dan. Gebruikte brandstof 334,9 liter. Mwah. En World of Trucks opdrachten afgeleverd 139. Nou, een aantal puntjes weer. XP erbij. Ik ben een leveltje up. Altijd lekker doorgaan. En ik zou zeggen, tot de volgende keer. Vond je het nog een leuke video? Laat een blauw duimpje omhoog achter en abonneer op mijn kanaal. En dan zie ik je de volgende keer weer bij een nieuwe aflevering. Ciao!